Sportclub Cambuur had het seizoen van de media aansletten met een 2-1 verlies in Willem II. De wedstrijd die ons een beetje in het rand van afskiën nemen. Hechtepunt wie het eerbetoon aan materiaal van Sip Liesinga. In het Cambuurstadion kreeg er in de 28e minuut een steende ovatie van de supporters, omdat er na 28 jaar ermee ophoudt. Maar het weer net een afskiën glas, zeg ik de blesseerde trainer Henk de Jong. Willem II weer de betere ploeg en kwam op een 0-2 vastsprong. Verder als de aansluitingstreffer van Erik Bakker kwam de Leuters dan ik net. En daardoor eindigt het seizoen voor de Leuters maar een 12e plakje, toch een beetje mineur. Na de rust wordt het 0-2 door een penalty. Ik heb hem nog niet teruggezien trouwens. Maar, dus ik weet ook niet of het een terecht penalty was. Maar hij wordt gegeven en het is 0-2. Ja, maar dan is het... Dan is het wel over, hè? Ja, maar zo werkt het. Een van de spelers die het Cambuur verliet is onvierde Mohamed El Makrini. De belangrijke middenvelder speelt 4 seizoen niet uit, maar is no een stap hoger op. Ja, er is op dit moment wel veel concreet, maar ik wacht nog gewoon rustig af. Wat is er concreet? Ja, clubs voornamelijk in het buitenland. Ik kan nog geen namen noemen, maar die zijn wel concreet. Maar ja, er zijn ook nog wel andere dingen die ik misschien waar ik op wacht. Dus dat is even afwachten. Waar wacht je dan op? Wat zijn je ambities? Ja, ik wil toch nog gewoon een goede sportieve stap maken ja, dan zien we wel. Ex-verdediger Wout Drosten voetballen takem seizoen net meer in het gielblauw van Cambuur. Drosten verleert zijn basisplak na een blessure aan zijn holle, maar kan toch tevreden waarom op zijn periode bij Cambuur. Ja, ik heb het hier echt wel extreem naar mijn zin gehad en de groep was leuk, de staf is goed en ja, je kijkt me echt met heel veel plezier op terug. En ook voetballen was het allemaal gewoon goed. We hebben een kampioenschap gehad, mooi voetbal gespeeld in de Eredivisie. Ja, dat zijn toch wel momenten waar ik echt met heel veel plezier op terugkijk. Lucas Bijkers speelde het net. Na alle gedachten zal hij takem seizoen van Sportclub Heerenveen voetballen. De verdediger wil ik wel eens geen commentaar aan, maar kreeg wel een afski in het Cambuurstadion.